Onze hulp en onze verwachting zij in de naam des Heeren, Heeren, die de hemel en de aarde geschapen heeft en die trouwen houdt tot in alle eeuwigheid en die nooit laat varen enig werk zijner goddelijke handen. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van hem die is en die was en die komen zal, van de zeven geesten die voor zijn troon zijn, van Jezus Christus, die de getrouwe getuige is, de eerstgeborene uit de doden en de overste van al de koningen der aarde. Amen. Gemeente, laat ons tot voortzetting met elkander zingen uit Psalm 103, daarvan het 8e en ook het 9e vers. Psalm 103, vers 8 en vers 9. Als gras en hooi is hier des mensen leven die heerlijk bloeit. Zijn den wijle verheven als een schone bloem staand op dat veld. Maar als de wind eenmaal daarover drijft, zij vergaat haast. Zodat niet langer blijft haar plaatsen, daar ze voormaals was gesteld. En wat er verder volgt. In het 9e vers, we willen met elkander zingen uit Psalm 103, de versen 8 en 9.
Vervolgens willen we ons stellen onder de tucht van Gods heilige wet. God sprak al deze woorden. Ik ben de Heere, uw God, die u uit Egypteland, uit het diensthuis uitgeleid hebt. Het eerste gebod. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Het tweede gebod. Gij zult u geen gesneden beeld, nog enige gelijkenis maken van hetgeen dat boven in den hemel is, nog van hetgeen dat onder op de aarde is, nog van hetgeen dat in de wateren onder de aarde is. Gij zult u voor die niet buigen, nog hen dienen, want ik, de Heere uw God, ben een ijverig God, die de misdaad der vaderen bezoekt aan de kinderen, aan het derde en aan het vierde lid dergenen die mij haten, en doe barmhartigheid aan duizenden dergenen die mij lief hebben en mijn geboden onderhouden. Het derde gebod. En gij zult de naam des Heren uw Gods niet ijdelijk gebruiken, want de Heere zal niet onschuldig houden die zijn naam ijdelijk gebruikt. Het vierde gebod. Gedenk den Sabbatdag, dat gij dien heiligt. Zes dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen, maar de zevende dag is de Sabbat des Heren uw Gods. Dan zult gij geen werk doen, gij, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog uw vreemdeling die in uw poorten is. Want in zes dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat daarin is, en hij rustte ten zevende dagen. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde denzelve. Het vijfde gebod. Eert uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat u de Heere uw God geeft. Het zesde gebod. Gij zult niet doodslaan. Het zevende gebod. Gij zult niet echt breken. Het achtste gebod. Gij zult niet stelen. Het negende gebod, gij zult geen vals getuigenis spreken tegen uw naaste. Het tiende gebod, gij zult niet begeren uw naaste huis. Gij zult niet begeren uw naaste vrouw, nog zijn dienstknecht, nog zijn dienstmaagd, nog zijn os, nog zijn ezel, nog iets dat uws naasten is. Vervolgens willen we gedeeld uit Gods heilig en dierbaar woord voor uw aandacht lezen. En u kunt het vinden in het evangelie naar de beschrijving van Johannes. En daarvan het 19e hoofdstuk, de versen 19 tot en met 27. Johannes 19. Vers 19 tot en met 27, waar Gods woord aldus luidt. En Pilatus schreef ook een opschrift en zette dat op het kruis. En er was geschreven, Jezus de Nazarener, de koning der Joden. Dit opschrift dan lazen velen van de Joden, want de plaats waar Jezus gekruist werd, was nabij de stad, en het was geschreven in het Hebreeuws,
in het Grieks en in het Latijn. De overpriesters dan der Joden zeiden tot Pilatus, schrijf niet de koning der Joden, maar dat hij gezegd heeft, ik ben de koning der Joden. Pilatus antwoordde, wat ik geschreven heb, dat heb ik geschreven. De krijgsknechten dan, als zij Jezus gekruist hadden, namen zijn klederen, maakten vier delen voor elke krijgsknecht een deel en de rok nu was zonder naad, van bovenaf geheel geweven. Zij dan zeiden tot elkander, laat ons die niet scheuren, maar laat ons daarover loten, wiens die zijn zal, opdat de schrift vervuld worde die zegt, ze hebben mijn klederen onder zich verdeeld en over mijn kleding hebben zij het lot geworpen. Dit hebben dan de krijgsknechten gedaan. En bij het kruis van Jezus stonden zijn moeder en zijner moeders zuster Maria, Cleopas vrouw en Maria Magdalena. Jezus nu ziende zijn moeder en de discipel die hij lief had, daarbij staande, zeide tot zijn moeder, vrouw, zie uw zoon. Daarna zeide hij tot de discipel, zie uw moeder. En van die uren aan nam haar de discipel in zijn huis. Tot zover de schriftlezing. We gaan met elkander nog eens overdenken het bittere en het smartelijke lijden van de borg en bedelaar in de heiligdom op Golgotha. Ik lees u de tekst voor uit het u voorgelezen schriftgedeelte, Johannes 19, en daarvan het 26e en een gedeelte van het 27e vers. Jezus nu ziende zijn moeder en de discipel die hij lief had, daarbij staande zeide tot zijn moeder, vrouwe, zie uw zoon. Daarna zeide hij tot zijn discipel, zie uw moeder. En vandaar, van die uren, nam haar de discipel in zijn huis. Als we er straks met de hulp des Heeren over willen denken, dan schrijven we daar in stilte boven een blik in het lijden van de borg. En dan zien we in de eerste plaats een blik onder het kruis. En door genade slaan we een blik op het kruis. En in de derde plaats een blik door het kruis naar huis. We gaan eerst over tot de bediening van het sacrament van de heilige doop, kleine kinderen van de gemeente. Ik lees u daartoe het formulier. De hoofdsom van de leer des heiligen doops is in deze drie stukken begrepen. Eerstelijk, dat wij met onze kinderen in zonden ontvangen en geboren en daarom kinderen des torens zijn, zodat we in het rijk Gods niet kunnen komen, tenzij we van nieuws geboren worden. Dit leert ons de ondergang en de besprenging met het water, waardoor ons de onreinigheid onze zielen wordt aangewezen, opdat wij vermaand worden mishagen aan onszelf te hebben,
ons voor God te verootmoedigen en onze reinigmaking en zaligheid buiten onszelf te zoeken. Ten tweede betuigt en verzegelt ons de heilige doop, de afwassing der zonden door Jezus Christus. En daarom worden wij gedoopt in de naam Gods des Vaders en des Zoons, des Heiligen Geestes. Want als wij gedoopt worden in de naam des Vaders, zo betuigt en verzegelt ons God de Vader, dat Hij met ons een eeuwig verbond der genade opricht en ons tot zijn kinderen en erfgenamen aanneemt. En daarom van alle ons goed ons verzorgen en alle kwaad van ons weren of ten onze beste keren wil. En als we in de naam des Zoons gedoopt worden, zo verzegelt ons de Zoon, dat Hij ons wast in zijn bloed. Van al onze zonden ons in de gemeenschap zijns doods en zijn er wederopstanding in lijvende, alzo dat wij van al onze zonden bevrijd, rechtvaardig voor God gerekend worden. Desgelijks als wij gedoopt worden in de naam des Heiligen Geestes, zo verzekert ons de Heilige Geest door dit heilig sacrament, dat Hij in ons wonen en ons tot lidmaten van Christus heiligen wil, ons toe-eigenen hetgeen we in Christus hebben, namelijk de afwassing onze zonden, de dagelijkse vernieuwing onze levens, totdat wij eindelijk onder de gemeente der uitverkorenen in het eeuwige leven onbevlekt zullen gesteld worden. Ten derde, overmits in alle verbonden twee delen begrepen zijn, zo worden we ook weder van God door de doop vermaand en verplicht tot een nieuwe gehoorzaamheid, namelijk dat we deze enige God, Vader, Zoon en Heilige Geest aanhangen, betrouwen, liefhebben van ganser harte, van ganse zielen, van ganse gemoeden en met alle krachten de wereld verlaten, onze oude natuur doden en in een nieuw godzalig leven wandelen. En als wij somtijds uit zwakheid in zonde vallen, zo moeten we aan Gods genade niet vertwijfelen, nog in de zonde blijven liggen. Overmits de doop een zegel en een ontwijfelbaar getuigenis is, dat wij een eeuwig verbond met God hebben. En hoewel onze kinderen deze dingen niet verstaan, zo mag men ze nochtans daarom van de doop niet uitsluiten, aangezien zij ook zonder hun weten der verdoemenis in Adam deelachtig zijn, en alzo ook weder tot Christus in genade aangenomen worden, gelijk God spreekt tot Abraham, de vader aller gelovigen, en overzulks mede tot ons en onze kinderen, zeggende: ik zal mijn verbond oprichten tussen mij en tussen u, en tussen uw zaden na u, in hun geslachten tot een eeuwig verbond, om u te zijn tot de God. En uw zaden na u. Dit betuigt ook Petrus met deze woorden, want u komt de belofte toe, en uw kinderen, en allen die daar verre zijn, zoveelen als er de Heere onze God toeroepen zal. Daarom heeft God voormaals bevolen hen te besnijden, het welk een zegel des verbonds en der gerechtigheid des geloofs was. Gelijk ook Christus en omhelst de handen opgelegd en gezegend heeft. Terwijl nu dan de doop in de plaats der besnijdenis gekomen is, zo zal men de kinderen als erfgenamen van het Rijk Gods en van zijn verbond dopen.
De ouders zullen gehouden zijn hun kinderen in het opwassen hiervan breder te onderwijzen, opdat wij dan deze heilige ordening Gods tot zijn eer en tot onze troost, tot stichting der gemeente uitrichten mogen. Zo laat ons dan vooraf zijn heilige naam aldus aanroepen. Almachtige, eeuwige God, Gij die naar uw streng oordeel de ongelovige en onvoorvaardige wereld met de zondvloed gestraft hebt en de gelovige Noach zijn 8 zielen uit uw grote barmhartigheid behouden en bewaard hebt. Gij die de verstokte farao met al zijn heir in de Rode Zee verdronken hebt, en uw volk Israël droogvoets daardoor geleid, door het welk de dood beduid werd. Wij bidden u, bij uw grondeloze barmhartigheid, dat ge deze kinderen genadiglijk wilt aanzien. En door uw heilige geest, uw Zoon Jezus Christus inlijven, opdat zij met hem in zijn dood begraven mogen worden, en met hem mogen opstaan in een nieuw leven, opdat ze het kruis hem dagelijks navolgende vrolijk mogen dragen, hem aanhangende met waarachtig geloof, vaste hoop, vurige liefde, opdat ze dit leven, welk toch niet anders is dan een gestadige dood, om uwentwil getroost verlaten, ten laatste dagen voor de rechterstoel van Christus, uw Zoon, zonder verschrikking mogen verschijnen door hem, onze Heere Jezus Christus, uw Zoon, die met u en met een heilige geest één enig God leeft en regeert in eeuwigheid. Amen. Mag ik ook de moeders verzoeken op te staan en samen straks te antwoorden de vragen die aan u gesteld zullen worden. Geliefden, in den Heere Christus ge hebt dus gehoord dat het dopen ordening Gods is om ons en onze zaden zijn verbond te verzegelen. En daarom moeten wij het tot dat einde en niet uitgewoond of bij gelovigheid gebruiken, opdat het dan openbaar mag worden dat ge al zo gezind zijt. Zult gij van uwentwege hierop ongeveinsdelijk antwoorden. Ten eerste, hoewel onze kinderen in zonden ontvangen en geboren zijn en daarom aan alle rand ellendigheid, ja ook aan de verdoemenis zelf onderworpen, of gij niet bekend dat ze in Christus geheiligd zijn, en daarom als lidmaten zijner gemeente behoren gedoopt te wezen. Ten andere, of gij de leer die in het Oude en Nieuwe Testament en in de artikelen des christelijke geloofs begrepen is en in de christelijke kerk al hier geleerd wordt niet bekend, de waarachtige en de volkomene leer der zaligheid te wezen. Ten derde, of ge niet belooft en voor u neemt, dit kind, elk in het zijn en elk in het hare, dat ze tot het verstand zullen gekomen zijn, waarvan ge vaders en moeders zijt, te doen, te helpen, onderwijzen. Wat is hierop uw antwoord? Lieve ouders,
Wees ervan overtuigd dat boven in de hemel uw woord geklonken heeft. En dat al wat er geschiet in uw leven, dat de Heere dat woord nooit en te nimmer zal vergeten. Het is als een eed, twee vingers opgestoken, staande voor het aangezicht van een alwetend, van een heilig en een rechtvaardige God. Ja, zelfs in de dag van het oordeel, als u samen met uw kinderen zult staan voor Gods aangezicht, dan zal God nog op dat woord terugkomen. Ja, wat zeg ik? Dan zouden uw kinderen u daarmee tegemoet kunnen treden en zeggen: of mijn vader en mijn moeder hebben er alles aan gedaan om mij te onderwijzen in die leer der zaligheid. Of mijn vader en mijn moeder hebben hulpeloos en hopeloos tekortgeschoten in het onderwijs waarvan ze wel beloofd hebben met een heilig ja-woord. Maar ze hebben er nooit met mij over gesproken of nagedacht. De Heere mogen u geven die heilige heerlijkheid, dat ge en om der wille van deze kinderen, want die zijn het waard. Want wat wil een kind zonder moeder? We willen het vanmorgen samen daar ook over hebben. Daar op Golgotha, daar hangt een kind. Kind van Maria. Wat er in haar hart omgegaan is, dat zal wel niemand kunnen zeggen. Maar wat zal uw kind zonder het onderwijs van u? Onderwijs de kinderen tot een jaar of 12. En uw kind zal dat onderwijs nooit vergeten, al zou het midden in de wereld terechtkomen. De Heere mogen de moeders een vriendelijk en een dankerkentelijk hart schenken, dat hij u samen doorgeholpen heeft in de moeilijkste uren van uw leven. En hij schenke u met uw man samen een erkentelijk en een dankbaar hart jegens de trouw in deze aan u samen betoond. De Heere mogen u dan in de opvoeding maar rijkelijk zegenen en helpen, ook bij de opvoeding van uw kinderen, het zij zo. Gemeente, laat ons daarvan straks samen zingen, staande uit de bekende psalm 105, vers 5. Dat zingen we dus na de doopsbediening, want God gedenkt altijd genadig aan zijn verbond, terwijl ik blijft gestadig. Psalm 105, het vijfde versje. Jacob
Bartel. Ik doop u in de naam des Vaders en des Zoons en des Heiligen Geestes. Amen. U mag die kant gaan staan. Jan Pieter, ik doop u in de naam des Vaders en des Zoons en des Heiligen Geestes. Amen. Eindigen met dankzegging en vragen de Heer om zijn onmisbare zegen over de prediking des woords. Almachtige, barmhartige God en Vader, wij danken en loven u dat voor ons en onze kinderen door het bloed van uw lieve Zoon, Christus, Jezus, al onze zonden vergeven en ons door uw Heilige Geest tot lidmaten van uw enige geborene Zoon en alzo tot uw kinderen aangenomen hebt en ons ditzelfde met een heilige doop bezegeld en bekracht. Wij bidden u ook door hem, uw lieve Zoon, dat ge deze beide kinderen met uw Heilige Geest altijd wilt regeren, opdat ze christelijk en godzaliglijk opgevoed mogen worden en in een Heer Jezus Christus wassen en toenemen, opdat zij uw vaderlijke goedheid en barmhartigheid, die gaan deze beide kinderen en ons allen bewezen hebt, mogen bekennen en in alle gerechtigheid onder onze enige leraar, koning en hoge priester, Jezus Christus, leven, vromelijk tegen de zonde en de duivel, zijn ganse rijk strijden, en overwinnen mogen om u en uw Zoon Jezus Christus, met schaders, de Heilige Geest en enige en de waarachtige God eeuwiglijk te loven en te prijzen. Heere, vriendelijk dank nogmaals. En wat is onze dank zonder een dankende hoge priester? En wat zal ons gebed zijn zonder zijn voorbeden?
Heere, wil gij met ons zijn en met deze ouders, met deze lieve kinderen. Wil gij wat wij ze niet kunnen geven, wel toewensen. Maar wil gij ze een hart geven dat u mag vrezen en dienen. Waar gij zelf bewogen waart over het lot van kleine kinderen. En waar gij ze zelfs hebt toegeroepen, laat ook kinderen tot mij komen en verhindert ze niet. Heere, het zal het grootste, het rijkste, het heerlijkste geschenk zijn op deze dag, dat u ook deze beide kinderen wilt leren en hen tellen, als in Israël ingelijfd en doen de naam van Sions kinderen dragen. Wil ook zij met die moeders, heren, die vaders, wil ook daar nog blijven in die huisgezinnen, dat er iets van geleerd mag worden, daar woont hij zelf. Daar wordt zijn heil verkregen en het leven tot in alle eeuwigheid. Heere, dank dan voor alles. En schenk ons ook uw zegen bij de overpeinzing van uw smartelijk lijden. Wij menen wel eens dat wij lijden, Heere. Maar wie zal kunnen uitpeilen hoe of u geleden hebt? Hoe of u geleden hebt, niet alleen naar uw lichaam, maar hoe u geleden hebt naar uw ziel. Dat het u pijn gedaan heeft. Liefdespijn. En gij dat daarop vanmorgen de nadruk mogen vallen. Dat als gij vanaf uw kruishout ziet. En wijl er dan niemand is die naar u gevraagd heeft. Dat daar toch onder het kruis twee stonden die bij u opvielen. Uw eigen moeder. En Heere, wie zal dan kunnen zeggen hoeveel een moeder kan lijden om haar kind? Hoeveel gebeden of een moeder kan opzenden voor haar kind? En hoe een moeder hart bewogen is, als ze dan staat op Golgotha opblikkende naar haar grote zoon. Die u groot gemaakt heeft in zijn woord en daad. En die nu gehangen is tussen twee misdadigers. Wie kan het zeggen, Heere, dat leed? Maar wie kan dan ook zeggen hoeveel gij geleden hebt om uw moeder? Hoe gij geleden hebt als kind. Heere, gedenk ons dan samen op dat we het borgtochtelijke lijden van u recht mogen betrachten. We zijn vanmorgen samengekomen in uw bedehuis ook. In een uren waarin wij herdenken dat er een tweetal weggenomen zijn door de dood. En ze zijn reeds begraven. Een moeder en een vader. Wat het is voor het nageslacht, Heere, dat peilt u alleen maar. Wil schenken dat ze getroost worden, rijkelijk. Ook vanmorgen, onder de prediking des woords. En bekeer en leer ons dan samen. Zullen we geleerd zijn en worden door u. En zegen ook hem die uw woord mag uitdragen. En wil hem nabij zijn en ons horen, verhoren, om de verdiensten van de Heer Jezus Christus willen. Amen. We gaan samen zingen met elkander van Psalm 133. Het eerste en het tweede vers, terwijl gij uw gaven als liefdesgaven schenkt
aan de koning der liefde. Psalm 133, het eerste en tweede vers ziet hoe fijn en lieflijk is dat aan alle stonden, dat broeders in eendrachtigheid bevonden samenwonen in vrede goed. Psalm 133, 1 en 2.
dus vanmorgen met elkander denken over het allersmartelijkste en over het meest bedroevende in het lijden van de borg en de middelaar. En vraagt u mij dan waarin de borg het meest geleden heeft? Wel in het stuk der liefde. En door wie is hij gekrenkt in zijn liefde? Zie daar wat er gebeurt in het gerechtshuis. Daar gaat een naar buiten. En hij weent bitterlijk. Wie het is geweest, geliefden, het zal u allen bekend geweest zijn. Simon Petrus. Hij die slechts een enkel ogenblik nog heeft gezegd. Al moesten ze allen u verloochenen, ik geen zin. Al moest ik ook met u sterven. Ik zal u geen zins verlaten, nog verloochenen. En zie daar, wijl de borg pijnlijk ondervraagd wordt, naar zijn leer en zijn discipelen. Daar gebeurt het, als ook Simon ondervraagd wordt. Door een eenvoudige dienstmaagd naar zijn verhouding met Christus. Voorwaar, gij zijt ook een van hem. Zelfs uw eigen spraak maak je openbaar is. En dan is het alsof een scherp scheermes de draad van de liefde doorsnijdt. En nog een ogenblik en hij valt in dezelfde plaats waar zijn mededisciple is terechtgekomen, Judas. Alleen hier gebeurt de wonder. Nee, niet het kraaien van een haan gelieten. Maar dat oog ziet u. En dat zal die nooit vergeten. Dat liefdesoog. Dat naar hem kijkt. En dat als het ware stilzwijgen tot hem zegt. Is dat waar, mijn kind? Is dat wezenlijk waar wat gezegd? Dat er aan u en mij, dat daar geen enkele band van liefde rust. En zie daar wat niemand vermag. Dat vermag de liefde. En hij naar buiten gaande, hij ween bitterlijk. En men zegt dat hij heel zijn leven lang nooit meer droge ogen gehad heeft. Denkende aan dat liefdesoog dat op hem gericht was. En over dat liefdesoog denken we in dit morgenuur. Als we samen gaan denken over dat derde kruiswoord wat niet anders gaat. Dan over de liefde. Zie daar op den heuvel Golgotha, daar hangt de eeuwige liefde Gods. Zo lief heeft God de wereld gehad, ja. Zo lief heeft hij zijn kinderen gehad. Dat hij hem er voor over gehad heeft, zodat hij hangt. In zijn wonden, te midden van twee moordenaren.
Wat hij geleden heeft, mijn toehoorders, dat zal wel geen mens uit durven zeggen. Zijn oog ziet u. Weet u op wie hij zijn oog geslagen heeft? Als hij beneden zich ziet en er is niet één van zijn broeders meer. Waar is Thomas? Waar is Petrus? Waar zijn zijn eigen broeders? Moest hij niet getuigen, ik ben mijn broederen vreemd en ik ben door elk onteerd. En daarom richt hij nu zijn leidend oog naar boven, naar zijn vader. En hij getuigt als het ware, Vader, hier is uw zoon. Uw zoon die u beloofd heeft in de stilte der eeuwigheid. Ik kom om uw wil te doen. Vader, hier ben ik. Ik zal volkomen uw wil doen ook. Al kost het mijn hartebloed, mijn eer. En al kost het mij de smartelijkste pijnen. Zie daar, gelieden. Het leidende oog van Christus. En als hij daar rondom zich heen ziet. En er niemand is die hij vinden kan. Die hem enigermate ondersteunt. Dan ziet zijn leidend oog. Kunt u zich indenken hoe op de borg geleden heeft dat hij zijn moeder ziet. Zijn moeder die hem in het wonder voortgebracht heeft. En dat met eerbied gezegd zijn borgtochtelijk oog leidt. En traant vanwege de liefde die hij heeft ook in dit laatste ogenblik. Hier aan het kruis houdt. Daar is niet één die zo aan hem verbonden is geweest. Dan Maria, zijn moeder. Is zij niet op wonderlijke wijze met hem samengeweven? Heeft de Heilige Geest het niet getuigd? Dat zij zou voorbrengen de belofte zoon, de zoon des vaders. En zonder enige opstand, maar door het geloof, heeft zij betuigd, zie daar uw dienstmaagd, mij geschieden naar uw woord. Kunt u zich indenken hoe zij haar zoon bijna een jaar onder het hart gedragen heeft. En hoe ze uiteindelijk naar haar nicht toegegaan is om het uit te zeggen. Wat zeg ik uit te zingen? Je krijgt de tranen van in de ogen, wil u dat geloven? Als zij daar zingt bij Judea's bergte, mijn ziel, maakt groot en Heere, mijn zaligmaker. Ach, toen heeft ze door het geloof er iets van verstaan, wat dat kind was dat zij straks in weelde zal grootbrengen. Kunt u zich indenken, die eerste gang die ze gemaakt heeft, naar Gods huis met haar kind op de armen. Nauwelijks 8 dagen oud, ja. Kunt u zich indenken, wat er toen gebeurd is, dat daar die oude man kwam, misschien wel bij haar bekend geweest is. En dat deze man, dat hij dat kind van haar op die dag
toen zij het voor den Heere mocht voorstellen, dat hij het in zijn armen nam en dat hij zei: laat nu, Heere, maar uw knecht gaan in vrede. Want mijn ogen hebben uw zaligheid gezien. Straks komt die oude vrouw er ook nog bij. En het is een zoet en zalig gezelschap samen met de moeder en de vader van Jezus. En Jezus zelf. En u weet wat die oude man toen geprofeteerd heeft. En gij, moeder, er zal een zwaard door uw ziel heen gaan. Of ze het begrepen heeft in die uren, ik weet het niet. Maar ze heeft het punt van dat zwaard gevoeld. De moord van Bethlehem en de vlucht om dat kind. En later, als ze verneemt dat men haar kind, dat God vreest op een bijzondere wijze, haar kind dat hoog stond boven elke Israëliet uit, die de vreze Gods beoefende en waarmakende, dat men dat kind gehaat heeft, misjegend heeft, welke smart over door haar ziel heen gegaan is. Kunt u zich ook nu indenken, wijl haar oog naar boven kijkt. Hij is geen kind meer. Er is geen moeder die haar kind kan vergeten. Maar wat denkt u, kan ook een moeder haar zoon vergeten? Als die zoon 33 jaren oud is. En als ze dan ziet dat haar zoon daar zo onnoemelijk lijdt. En tussen twee moordenaren hangt, is hij dat waard. Kunt u zich indenken, ik ga maar een poosje met u mee mediteren. Wat elke moeder zou zeggen bij het sterfbed van haar kind. Mijn kind, hier ben ik, hoor. Ik zal u helpen. Ik zal u helpen ook als ge zult gaan door het dal van de schaduwen des doods. Ik zal u helpen in die laatste, in die pijnlijke ogenblikken. Kunt u zich indenken hoe of het in het hart van Maria geweest is. Met pijn. Met smart. Met moeite heeft ze daar gestaan op Golgotha. En toch. Nee. Ze wordt niet oversmart. Door de smart die ze draagt. Nee. Zij gilt niet. Ze is stil, zoals een moeder alleen maar stil kan zijn, ziende het lijden van haar kind. Mijn ziel is als een kind gespeend. Ik heb me, o God, met uw wil vereend. Als u dan nog bedenkt dat ze weduwe geworden is, dat Jozef er niet meer is. En dat ze dus voortaan nu straks alleen door het leven heen moet. Want als u dan nog bedenkt dat ze zonen heeft. En dat er niet één is geweest die geloofde in die zoon van God.
En dat ze Maria allen alleen gelaten hebben. Kunt u zich indenken hoe een moederhart. Hoe een moederhart weent. Hier op Golgotha. Ze kijkt naar boven naar. En boven zijn hoofd. Daar hangt zijn opschrift. En iedereen leest het. Maar er is er niet één die het leest zoals zij het leest. Jezus. Niet alleen mijn kind, nee. Maar ze hebben ervan gezongen. Mijn geest mag blijden, Heere. Mijn zaligmaker noemen daar, daar. Daar hangt haar zaligmaker neer. Nu voor de poorten van de dood zou het dan toch wel waar geweest zijn. Wat ze in die geheimvolle uren heeft uitgezongen. Jezus Nazarener. Met hem heeft ze zijn jonge dagen doorgebracht in Nazareth. En er kon immers uit Nazareth geen goeds komen. En toch wat uit Nazareth gekomen is, dat was het meest goede. Wat de kerk des Heren ooit doorleefd heeft. En als ze dan nog verder leest. Koning der Joden. En heeft hij niet gezegd. Dat zijn koninkrijk geen einde zal nemen. En nu dit. Een zwaar. Een zwaard zal door uw ziel gaan. En dan kom ik bij u zitten. Het leven van de kerk des Heren valt niet mee. En dan met name in die kerk. Die met Christus verenigd is. Buiten Christus gaat dat nog wel. Maar een die met Christus verenigd is, die zal het ervaren in zijn leven. Dat er om zijnent wil om die dierbare borg. Dat er bij tijden en ogenblikken door mijn ziel een zwaard heen gaat. Niet alleen in het kruis dat ik draag. Want het kruis kan wel eens zo pijnlijk wezen. Ja, zodat ik het voel als een zwaard dat door mijn ziel heen gaat. Maar weet u wat mij het meeste pijn en smart doet? Als ik uw gedenk, o dierbare borgenmiddelaar. En hoe meer dat mijn gedachten bij u weilen. Wat u gedaan hebt om uw kerk zalig te maken. Dat gij als een zwaard geweest zijt ook in het hart uw vaders. Dat gij alles gegeven hebt. Omdat ik trouwhoudende dierbare borg die me nooit vergeten is. Ach de Heere mocht het. Vanmorgen nog eens waarmaken in je leven. Ik mag u wel eens een geheim vertellen, nietwaar? Ben toch met u verbonden, is niet? Ben met u verbonden in lief en leed. Maar toen mijn zoon, toen ik er afscheid van moest nemen en de kist dichtging, toen heb ik bij hem gestaan en ik heb gezegd, ik kom jong. Ik zal met je gaan de moeilijke weg naar het graf. En met het oog naar boven
met opperwezen, ik zal u volgen, Heere. Overal waar u heen gaat, voelt u het. Voelt u hoe het vanmorgen in mijn ziel leeft. Dat ik vanmorgen de Heere, eer dat ik naar hier ging, ik zei, Heere, ik zie er wel tegenop. Maar ik zal u volgen. Ik zal u volgen waarheen gij heen gaat, Heere, ook in de diepste. Ook in de smartelijkste. Ook in de pijnlijkste wegen. En als u behoren mag tot dat volk dat hem vreest. Dan kan het niet anders, of u hebt een pijnlijke weg. Dan krijg u een weg van afsnijding. Dan gaat er bij u, bij wijlen en ogenblikken, niet alleen een zwaard door je vlees heen. Als het een kind van je kost, als het je moeder kost, als het je vader kost, dan gaat er bij ogenblikken een zwaard. Een zwaard door je lichaam heen. Maar lichaamspijnen kan ik dragen. Maar zielepijn. Zielepijn is smartelijker dan lichaamspijnen. Voelt u het? En een zwaard zal door uw ziel gaan. En daarbij, als Maria straks naar huis toe gaat, en ze zal een lege woning vinden, nee, dan is daar in stilte geweest een arm der liefde die om haar strengelt. De liefdesdiscipel Johannes. En mag ik het zeggen, die haar misschien aanspreekt als moeder. Moeder, dan ga ik met u. En dan ben ik uw plaatsvervanger. Uw zoon die is gestorven. Maar ik ga met u mee. Met liefde. En dan kleeft een vriend meer aan dan een broeder, weet u dat? Als die vriend haar straks als omstrengelt en zegt, kom, dan gaan we ook naar het laatste toe. Er zijn heel wat mensen die zijn er bang voor het laatste. Maar dan is Maria, die is zo gesterkt door liefde, dat ze zegt, dan ga ik mee om het laatste van mijn zoon te zien. Ik hoef u niet meer te zeggen wat er gebeurd is, hé, die scherpe nagels. Dat hoef ik u toch niet meer te zeggen, wel. Ik hoef u toch niet meer te zeggen hoe die bespot hen is geweest. Maar dat ze met vier opgeheven hoofd, gelijk een moeder betaamt, hoe ze daar de laatste blikken, de liefdesblik op haar zoon haalt. Met eerbied, ik zeg het nog één keer op mijn eigen wijze. Zij hoeft niets meer voor hem te doen. Nee. Johannes hoeft ook niks meer te doen. Hij moet nu alles nog doen. Hij moet straks nog uitroepen, het is volbracht. En dan blijft geloof en hoop en liefde. En dan is de meeste van die, is dan de liefde. En dan gaat de liefde mee naar huis. En dan zal de liefde, die zal elk tot de liefde hopen. En dan zullen ze straks eeuwig zingen. Van de liefde Gods. Johannes genoemd, de apostel der liefde. Ja, dat was die. Hij lag aan de voeten van Christus, ja, dat was die apostel der liefde.
Hij was de liefdesapostel, zelfs boven Petrus. Hij heeft getracht om Petrus nog weinigje mee te brengen naar de rechtszaal. En wat hij in liefde heeft gewild, daarin is hij teleurgesteld. Simon Petrus is te kort geschoten. En hij heeft de band doorgesneden, ja. Maar Johannes, de apostel der liefde, hij is met hem geweest op de berg der verheerlijking. Hij is met hem geweest tot in de pijnlijke hof, ja, al is hij in slaap gevallen. Maar hij is met hem meegegaan. En nu staat hij hier niet alleen. Mijn lieve gemeente, luister, dat mag ik wel zeggen tegen u, niet waar? Luister, zit u hier alleen of zit u hier niet alleen? Zit u hier voor eigen rekening? Of mag u zeggen, al wat mij wedervaren is en alles wat kwijtgeraakt ben. Maar ik ben de liefde tot hem nooit kwijt geweest. En nu een blik op het kruis, de liefde, de eeuwige liefde Gods Christus. Mag ik u wat zeggen, terwijl hij naar beneden kijkt, dan zoekt hij, er zijn veel mensen onder het kruis, ook vandaag aan de dag. Er zijn heel veel mensen die staan onder het kruis en die overdenken het kruis. Maar er zijn er weinigen die daar zijn onder het kruis, net eender als Maria en Johannes. Ja. En als ik u dan vraag, als de burgemiddelaar zoekt met zijn liefdesoog, waar al zijn discipelen zijn, waar al zijn broeders zijn, en dat hij er maar weinigen vindt. En als nu vanmorgen onder de prediking door, als hij zoekt, zou hij er u ook vinden. Zou hij dan in je hart kunnen vinden, dat ene noodzakelijke, de liefde. Want de liefde gaat mee naar huis. Geloof blijft hier. Hoop blijft hier ook, maar de meeste van die, dat is de liefde. En de liefde kan niet nagebootst worden. De liefde kan alleen maar doorleefd worden. En de liefde kent liefdestranen, weet u? Ik denk nog één keer, de borgenmiddelaar, hij zoekt. En tot zijn verheuging, hij ziet zijn moeder. En als ooit een zoon zijn moeder bemind heeft, dan heeft hier op Golgotha de enige geborene zoon des vaders, die heeft zijn moeder geëerd. En dan lees ik, en hij haar ziende. En dat is mij genoeg geweest. Als hij me alleen maar ziet. En als zijn oog dan maar gelijk het oog op Petrus geslagen is. En al dan zijn oog op mij mag zijn. Mijn oog zal op u zijn. Gelukkig. Dat ervaren mag bij tijden en ogenblikken. Als zijn oog op u is. En dan denk ik aan een lijdende moeder hier in de kerk.
En ik denk aan pijnlijke ouders die een moeder of een vader verloren hebben. En je voelt hoe langer hoe meer het gemis wat er in je huisgezin is. Maar als je het alleen moet dragen, onmogelijk. En al was het dan alleen maar dat het mag wezen. En mijn oog zal op u zijn. En hij leidende met zijn oog naar zijn vader. En met zijn andere oog leiden naar Maria en Johannes. En laat ik u dan dit zeggen, dat als zijn oog op mij is, dan zegt hij ook wat. Er zijn heel wat mensen die hebben elke dag een boodschapje, ik niet. Als ik een boodschapje heb, dan heb ik het soms in mijn opstand. Dan ben ik het met Gods weg helemaal niet eens. Maar als de Heer een boodschapje heeft voor zijn moeder en voor Johannes. Vrouw, nee, ik lees verkeerd. Gelukkig had ik de oude Bijbel voor me liggen. Gelukkig. En daar staat het zoals het is. Vrouwen. Hoe ze tegenwoordige moeder aanspreken, moet ik u zeggen, met jij en jou en dergelijke dingen meer, er is niks van God bij. Maar die zijn moeder leren, die ere haar zoals Christus zijn moeder geëerd heeft, zeker. Maria heeft haar moederschap nu neergelegd aan het kruis. Dat is volbracht. Maar hij eert haar door te zeggen, vrouwen, zie uw zoon. En tegen die zoon zegt die zoon, zie uw moeder. Het was de hoogste eer onder Israël om een moeder aan te spreken met vrouwen. Welaan dan, vrouwen. En dan klinkt dat als hemelmuziek in de oren van Maria. Hij denkt. Mijn zoon, ik hoef er niks meer aan te doen. Ik hoef hem niet meer te verzorgen. Maar hij eert mij nog in dat laatste door te zeggen. Vrouwen. Vrouwen. Zie uw zoon. Zoon, zie uw moeder. Ik las deze dagen van iemand dat men zegt, en we gaan naar huis, ja. Of ze vragen aan je, heb je al een thuiskomen? En nou, heel eerlijk, wat bedoelt u met een thuiskomen? En dan hebben de meesten die denken over een thuiskomen in de hemel, ik niet. Er is maar één thuiskomen, dat is aan het hart. Van die gezegende burgermiddelaar, dan heb ik een thuiskomen. Want als Maria straks naar huis toe gaat, dan vindt ze de plaats van haar zoon ledig. En toch heeft Maria straks een thuiskomen. Door de zegeningen van het kruis. En dan zal ze in dat kruis straks eeuwig, eeuwig roemen, omdat hij het alles volbracht heeft. Dan mag Maria straks met haar zoon, met haar pleegzoon, mag zij naar huis toe gaan.
Ik vraag aan u en aan mijzelf. Heb ik ook zo'n thuiskomen, zeg. Als ik straks mijn hoofd er zal neerleggen. En als ik straks eens ga sterven. Als ik er ooit niet meer ben. Dan moet je maar denken dat het liefste van me geweest is. Prediking over hem. En als ik buiten hem omgepredikt heb, heb ik het nooit goed gedaan. En als ik u weggewezen heb, alleen maar op Mozes wijzende, dat je dit moet doen en dat moet doen en zus moet doen, dan heb ik nooit goed gepreekt. Maar als ik mocht wijzen op hem, Jezus leven van mijn leven, Jezus dood van mijn dood, dan zal het in je huisgezin straks, zal het nog naklinken. Daar woont hij zelf. Daar wordt zijn heil verkregen. En het leven tot in der eeuwigheid. We zijn diep gevallen, mensenkinderen, dacht ik. Hey, we zijn erg diep gevallen, heel erg diep, heel diep. We zijn zo diep gevallen, nog dieper dan de zee. En ik ga de diepte van mijn val pas inleven en doorleven. Als ik geleid word naar Golgotha. En ik heb ze vroeger horen zingen, dierbaar Golgotha. Waar eens mijn heiland leed, waar hij de schuld voldeed. Dierbaar, ja dierbare Golgotha, hem beminnende, vanwege zijn geslagen wonden, hem beminnende, vanwege het lijden dat hij getorst heeft. Vanwege het oog der liefde waarvan hij getuigd heeft. Mijn oog zal op u zijn, mijn kind. Gij behoeft voor mij niets meer te doen. Er zijn mensen die willen voor Jezus wel alles doen. Is niet meer nodig, vriend, is niet nodig. Maar hij doet voor zijn kerk alles. Totdat hij alles volbracht heeft. Ook in het stuk waarin de Vader het hoogst verheerlijkt wordt, in het stuk der liefde. Mijn lieve jonge mensen in de kerk, ja, ach, ik ga zo sluiten eerlijk. Ik wil je nog wel een ogenblik hier houden, want je gaat mij ter harte, echt waar. Mijn jeugd gaat mij ter harte. En hoe meer dat ik ouder word, hoe meer dat mijn jeugd op mijn hart gebonden wordt. Mijn lieve jeugd, zoek het niet langer in de wereld. Zoek het niet langer in godsdienstigheid of waar dan in ook. In blijdschap waarmee je het gevonden denkt te hebben. Maar zoek het alleen maar bij hem. Ik ga nog één keer als toepassing met u naar Golgotha. Ik denk zomaar bij mezelf, twee zijn de laatsten die wegtrekken. Maria en Johannes. En als ik dan ga denken dat straks Pilatus... Ik zit maar wat te mediteren als hij straks naar zijn bed toe gaat. Dat hij nog één keer misschien denkt aan zijn vrouw. Heb toch niet met deze rechtvaardige te doen. Nee, net niet. Heb geen medelijden met hem. Maar heb medelijden met uzelf.
en met uw kroost, met uw kinderen, want straks komt de gang dat we moeten sterven. Ik zie dan Maria en aan haar arm straks Jozef. Ze openen de deur en achter hen sluit het. En het is als hemelmuziek dat klinkt, waar liefde woont. Gebied de Heere de zegen, daar woont hij zelf. Daar wordt zijn heil verkregen en het leven tot in eeuwigheid. Amen. En dank, Heere, voor alles wat u nog beliefde te geven. We hebben niets verdiend. Maar gij zijt het waard om te ontvangen alle lof, eer en aanbidding van nu aan tot in de eeuwigheid. Zegen ons ook verder deze dag. Ook de broeders die hebben te lezen. Wil uit genade nog op en neer zien. En ons horen. En verhoren om de zoon uw eeuwige liefde. En maak het wel met een ieder onzer. Met uzelf het meest. Amen. Dankzegging, die was dan voor Andriessen, die is uit het ziekenhuis weer teruggekeerd. Dat hopen ze vanmiddag nog in het gebed ook nog te gedenken, ja. Morgenavond dan hopen we, mijn vrouw en ik, u te verwachten. Het is alles wat in de war gelopen. Mijn vrouw was jarig geweest en u hebt ze gedacht. We zijn er nog dankbaar voor. En ook dat u aan mij gedacht hebt. Morgenavond om 19:30 tot 21:00 dan mag u nog persoonlijk haar een hand drukken. Ja, mij erbij dan. En daarnaast aan de woensdag dan heb ik mijn belijdeniscatechisanten nog een keer 's avonds om 19:00 in de consistorie. En volgende week zondag dan is er een collecte die wordt gehouden voor de emerituskas. Van harte aanbevolen dan. We zingen met elkander van Psalm 73. En daarvan het 12e vers. Psalm 73, vers 12. Nochtans wat mij, Heer, wedervaart, ik hang u aan, zijnde bezwaard.
Ik heb het derde kruiswoord dus behandeld. Het vierde, dat is in overleg met mijn medebroeder reeds behandeld. Als de Heer hem het leven geeft, hoop ik volgende week zondag met u voor te gaan in het vijfde kruiswoord, mijn dorst. Ga dan heen in vrede en ontvangt de zegen des Heren. De genade van onze Heere Jezus Christus, de liefde Gods des Vaders en de troostvolle gemeenschap des Heiligen Geestes, zij en blijven met u allen tezamen. Amen.